Wil je burgemeester worden? Nee, best gek. De procedure voor een nieuwe burgemeester in de gemeente Dantummerdiel stiert op pauze. Nevens de vertrouwenscommissie koe dat op het moment net oors. Wij zijn juist op een hicht gesteld en we vinden het schande. Maar als er geen geschikte kandidaten op dit stuit bij binnen, dan stoppen we even met de procedure. In de tussentijd houdt Anja Haga de aanschetting om, omdat er een nieuwe burgemeester is. Wij tillen het oer de verkiezingen heen. Dus maart 2026 dan ben de verkiezingen en daarna dan beginnen we weer even opnieuw met het proces. Zo'n stuk burgemeester willen worden? Nee, net graag. Want? Nou, ik zoen dit, nee, dat is niks voor mij. Nee. Ik moet met de handen werken, net met de hollen. Nee, dat is niks voor mij. Ik me vast vol drukte. Ik ben blij met mijn werk wat ik nu heb. En ik ga de opleidingen net van. Lekker meer neer. Commissaris van de Koning, Arno Brak, leidt uit waar de toekomstteam op dit stuit zit. Er binnen gewoon te min sollicitanten die het waan kennen. En dan moet er zo'n procedure stoppen. Binnen prima mensen die schreeuwen haar, maar die net passen met haar cv in waar verlet van is op dit stuit. Dus dan mag er reëel wezen en zeggen, dan stoppen we even de procedure. Ik gun echt Dantummerdiel een kroonbeneemde burgemeester, maar dan wachten we eerst even op de verkiezingen van de nieuwe gemeente hier. En dan zal ik daarna met de nieuwe gemeente hier het proces op een nij opstarten.